Ostende nobis Domine misericordia tua, et salutavitur nobis, Domine exaudi ratione mea, et laudeo sanctificia, Dominus vobiscum, et con spiritu tuo, oremus, exaudimus Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, et mitre denier Sanctum Angelum Tuum de Celis, qui custodiat, coviat, protegat, vistetat et defendat omnes habitantes in hoc habitatulo, per Christum Dominum nostrum. Amen. In nome del Patris et Filii et Spiritus Sancti, amen. Libro altare Dei. Ad impedicat libertà mia, Judicame Deus et diciamo casa mea, dicendo non santa con iniqua dolosa et vermi. quia Jesus confido mia, Mater Christi coadjutis Deo, lumina Christi inimicus, Et mit lucem tamen veritatum tuam, ipsum deducent adoptio, et multum sanctum tuum et in tabernacula tua. et in tibio ad Dei, ad impedicat libertà mia, Confideo te vincita Deus, Deus meus, quare precisas anima mea, quare conturbas me. spera in Dio, ora ad salutare cultus spiritus meus, Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Et vivat altare Dei. Ad impedicat libertà mia, Adiutorium nostrum in nomine Domini. qui fixus in terra,
non che ti ordine l'utente viato Maria Santa Vergine, viato Michele Angelo, viato Battiste, Sanctus Apostoli Spiritu et Paolo, omnibus sanctus et pobris ratis, mia peccato nemis cogitazione, verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, id io precam viato Maria Santa Vergine, viato Michele Angelo, viato Baptistam, Sanctus Apostolos Spiritu et Paolo, omnibus sanctus et pobris ratis, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Amen. Sanctus Apostoli Spiritu et Paolo, omnibus sanctus et vivificante, mea peccavi nemis fortazione per docere, mea culpa, mea maxima culpa, io prego beata Maria Santa Vergine, beato Michele Angelo, beato Battista, Sanctus Apostolus Spiritu et Paolo, omnes sanctus et vivificante, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericordia Deus, Deus, nobis explicatus vestris purificators ad vitam aeternam. Amen. Indulgenza, absoluzione, remissione, peccator nostrum, nobis omnipotens et misericordias Dominus. Amen. Deus te conversus vivificabis nos. Ostende nobis Domine misericordiam tua. Domine exaudi ratione meo. Dominus vobiscum. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Deus que ecclesiam tuam annua quadragemisissima di observatione politicas, presta medietore, ut quod exte obtenere abstinendo nititum, hoc bonis operibus exequamur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum,
qui te conviviet regna Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli a Corinthios. Fratres, exhortamur vos in vacum gratia de recipiatis, aepi tempora jectum exodivite, et in dies adultis adjuvite, et celum tempus acceptabile, et celum dies adultis. Nemini dantes ullam offensione, ut non vituperaritur ministerium nostrum. Sed in omnibus exhibiamus nos met ipsos, sicut Deo ministros, in multa patientia, in tribulationibus, in necessitatibus, in angustiis, in plagiis, in carceribus, in seditionibus, in laboribus, in vigilis, in iunis, in castitate, in scientia, in longanimitate, in suavitate, in Spiritu Sancto, in caritate non ficta, in verbo veritatis, in virtute Dei. Per alma justitia dextris et a sinistris, per gloriam et ignobilitate, per infamiam et bonum fama. Ut seductores et peraces, sicut qui ignoti et cognoti, quasi morientes, et ecce vivimus. Ut castigate non mortificati, quasi tristes semper godentes, sicut ecentes, multus autem loco placentes, tanquam alquam nihil habentes et omnia possidentes. Deo gratias. Antes suis Deus bondatis et custodiam Dei omnibus ministros, in mantis peccatum Dei uncam offensas appellata Dei. Qui habitat in gloria officii interdictione Dei circum habitatur. Dicit Dominus ceterniensis tu et refugium meum, Deus meus sperabo in eum. Quae ipse liberavit me de ratio venatio et de verba aspero. Scapris suis obum tibi et serpenis eus speradis. Scutum circumdavit de veritas eus nocte meus et in muta aspero. Assagitam de die, amigo superam tenebris, abomina demonio meridiano. Cadent alatra tua milia decimilia dextris tuis, tibi auto non approvinclavit. Ponem angelis subis mandavit Deus et custodiam Dei omnibus viis tuis, in manibus portabum Dei uncam offendas ad lapidem pedam tuum, super aspirem et basiliscum ambulavis et propulgabis leonem et dragonem, quonem me spiravit liberavo eum, prodigam eum poium coniugit nomen meum, invocavit me et ego exaudium eum, cum ipso sum in tribulatione, eripiam eum et glorificavo eum, longitudine diem attemptebo eum, et ostenem iso et rabo eum. Dominus vobiscum, sequentia Sancti Evangelii secundum Mattheum. Gloria a Dei, Domine.
in illo tempore, ductus es Iesus in descentum a spiritu, potenta retera diabolo, et cum eo nascet quadraginta diebus, et quadraginta mortibus, postea resurri, et accedens tentator dixite, si filius Dei, dicut lapis isti panes via, qui respondens dixit scriptum est, non in solo panem vivit homo, sed in omni verbo controcebit horre Dei. Tunc subsidium diabolus in sanctam civitatem, et stapet eum super penaculum templi et dixite, si filius Dei est, mittete Deus sum. Scriptum est in, quia angelus suis mandavit et in manibus colente, ne forta offendas et lapidem pedentur. Aetili Iesus, russum scriptum est, non tentavis Dominum Deum tuum. Iterum assumptitium diabolus in mondum excelsum valde, et ostendit ei omnia regna mundi, et gloria eum, et dixite, hec omnia tibidabus cadens adoraveris me. Tunc dicite Iesus, vade Satana, scriptum est in, Dominum Deum tuum adoravis et illiso serviens. Tunc reliquit eum diabolus, et ecce angeli acceserunt, et ministravant ebi. Les uit de tweede brief van de heilige apostel Paulus aan de Corinthiërs. Broeders, wij vermanen u te zorgen dat gij Gods genade niet ontvangt zonder vrucht. Want er staat geschreven, op de tijd die mij behaagt ga ik u verhoren, op de dag des heils kom ik u helpen. Zie, thans is het de tijd die hem behaagt, nu is het de dag des heils. Aan niemand geven wij ook maar de minste aanstoot, opdat er geen smet worden geworpen op ons ambt. Maar we willen ons in alles tonen als dienaren van God. Door veel geduld in wederwaardigheden en noden en moeilijkheden. In gezelslagen en gevangenschap en volksoploop. In zwoegen, waken en vasten. Door reinheid en kennis, door langmoedigheid en goedheid. Door de Heilige Geest, door ongeveinsde liefde, door prediking van waarheid en kracht van God. Met de wapenen van gerechtigheid in de rechter en in de linkerhand. Onder eer en smaad, onder kwade of goede naam, als bedriegers, maar toch waarachtig, als onbekend, maar toch wel bekend. Als bijna dood en zie toch wij leven, als geslagen en toch niet gedood. Als bedroefde mensen, maar toch altijd blijde. Als arm en toch maken wij velen rijk. Als mensen die niets hebben, maar toch alles bezitten. Tot zover de woorden van het Christus. Uit het heilige evangelie volgens de heilige Mattheüs. In die tijd werd Jezus door de geest naar de woestijn gevoerd om bekoord te worden door de duivel. En na 40 dagen en 40 nachten gevast te hebben, gevoelde hij tenslotte honger. Toen kwam de bekoorder tot hem en zeide, als gij de Zoon van God zijt, zeg dan dat deze stenen brood worden. Doch Jezus gaf ten antwoord, er staat geschreven, de mens leeft niet van brood alleen, maar van ieder woord die voortkomt uit de mond van God. Toen nam de duivel Jezus mee naar de heilige stad, plaatste hem bovenop de tinnen van de tempel en sprak tot hem, als
dan naar beneden. Er staat trouwens geschreven, hij heeft over u bevelen gegeven aan zijn engelen, en zij zullen u op handen dragen, opdat gij uw voet niet zoudt stoten aan een steen. Maar Jezus zeide tot hem, ook staat er geschreven, gij zult de Heer uw God niet op de proef stellen. Nogmaals nam de duivel hem mee naar een zeer hoge berg, toonde hem alle koninkrijken van de wereld met hun heerlijkheid en zeide, dit alles zal ik u geven als gij neervalt en mij aanbidt. Toen sprak Jezus tot hem, ga weg Satan, want er staat geschreven, de Heer uw God zult gij aanbidden en hem alleen dienen. Toen ging de duivel weg van hem en er kwamen engelen om hem te dienen. Tot zover de woorden van het heilige evangelie. Christus beminnen, vandaag de eerste zondag van de vastentijd. Na de hoogmis, na het gebed voor de koning, zal ik het assenkruisje nog opleggen aan degenen die het wensen hier aan de communiebank. Na de oplegging van het assenkruisje zullen we het slotlied zingen. Vanmiddag, onmiddellijk aansluitend aan de heilige mis, is er de conferentie over de sacramenten, ditmaal over het doopsel van de begeerte en het doopsel van het bloed. Volgende zondag, tweede zondag van de vastentijd. Verder vraag ik ook te bidden voor onze vormelingen. Gisteren hebben 18 kinderen het heilig vormsel ontvangen uit de handen van Monsieur Pellet. Vandaag nog een groter aantal in Brussel. Vandaag begint ook de eigenlijke vastentijd. En vaak wordt er ons gevraagd, wat is er te doen? Wat is vasten? Wie moet vasten? Wanneer moeten wij vasten? Wel, wat is vasten? Vasten bestaat uit 3 bestanddelen. Enerzijds zich onthouden van lichamelijke voeding, dan meer of beter bidden, en dan ook aalmoezen geven. Aalmoezen geven is niet altijd geld kwijtraken, maar is ook goede werken verrichten. Wie moet er vasten? Betekent lichamelijke voedsel, die wij minder tot zich nemen. Dat zijn de mensen die 18 jaar zijn of ouder tot 60 jaar. Vasten is 1 maaltijd per dag nemen. Toegestaan is dat men 2 kleine versnaperingen neemt, ofwel 's morgens of 's avonds. Als men, dus 's morgens en 's avonds, als men 's middags de volle maaltijd neemt. De mensen die boven de 60 jaar zijn, hebben eigenlijk geen reden om zich te beroven van deze grote genade. Wanneer moeten wij vasten? Dat zijn op alle weekdagen, behalve de zondagen. Waarom de zondag niet? Ten eerste omdat wij zwak zijn, de kerk weet het, en daarom staat zij een verlichtering toe in het vastengebod. Maar vooral ook omdat zondag de dag is die ons herinnert aan Pasen, aan Pinksteren, de verrijzenis van onze lieve Heer, de geboortedag van de kerk, en daarom moeten wij blij zijn. En daarbij past het niet dat wij onszelf iets minder doen, ons onthouden van voedsel. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. In Christus beminden. In de 14e eeuw wil de paus Urbanus V een wijziging aanbrengen in de regel van de Kartuizerorde. In de regel van de Kartuizers stond er geschreven dat de monniken het vlees moesten derven als uitboeting voor hun zonden en als beteugeling voor de zinnelijkheid. Paus Urbanus V meende echter dat dit vleesderven voor de gezondheid van de monniken schadelijk was. En daarom wilde hij deze regel afschaffen. Maar zijn voornemen bracht heel wat beroering teweeg bij de Kartuizers. En daarom verschenen er op zekere dag aan het pauselijk hof te Avignon een afvaardiging van de Kartuizerorde, samengesteld enkel maar en alleen uit oude monniken. Toch waren zij allemaal kerngezond. Een van deze monniken naderde de pauselijke troon en zegde: wij danken uw heiligheid
dat u zozeer om ons wel en wee bekommerd bent. Maar we zijn echter tot u gekomen om u door ons verschijnen te bewijzen dat vasten en nog meer vleesderven gezond is. Ja, dat het zelfs noodzakelijk is om een lang leven te leiden. Eerst waren wij Karthuizers van plan enkele jonge monniken, namelijk van 70 of 80 jaar, te sturen. Maar om ons bewijs nog meer kracht bij te zetten dat vleesderven gezond is, stuurden wij nog oudere mannen. Zie, de jongste van onze groep telt 87 jaar, de oudste is 100 jaar en die ben ik. En dierbaren, dit indrukwekkende bewijs miste zijn werking niet. Paus Urbanus V trok zijn besluit in en liet de Karthuizers, maar niet alleen de Karthuizers, maar ook de gehele katholieke wereld toe om een strenge, matige levenswijze te voeren. Mijn dierbaren, nadat wij reeds op de vorige 7 zondagen van de vastentijd, de voorvastentijd, reeds de hoofdzonden van de nijd, de hoogmoed en de gramschap besproken hebben, willen wij vandaag op de eerste zondag van de vastentijd spreken over de hoofdzonde van de gula, over de onmatigheid en meer specifiek over de gulzigheid. We willen ons, net zoals op de andere zondagen, slechts 3 vragen stellen. Wat is deze zondag de gulzigheid? Welke gevolgen heeft de gulzigheid? En wat kunnen wij doen tegen de gulzigheid? De gulzigheid is, zoals reeds aangestipt, een dochter van de onmatigheid. De onmatigheid waarbij de lichamelijke begeerlijkheid de richtlijnen van ons verstand niet volgt, ze zomaar in de wind slaat. De tegenovergestelde deugd, namelijk de matigheid, bestaat uit 3 aspecten. De kuisheid enerzijds, welke onze ongeregelde drang tot het geslachtelijke regelt. Ten tweede, de onthouding, welke de ongeregelde neiging tot genot van spijs en drank controleert. En ten derde, de nuchterheid, welke de ongeregelde zucht naar bedwelmende drank regelt. De eerste vorm van onmatigheid, de kuisheid, is een afzonderlijke hoofdzonde en die zullen wij volgende week overwegen. Vandaag spreken wij over de matigheid in voedsel en drank. En eigenlijk, mijn dierbaren, weten wij dat het gebruik van voedsel op zichzelf goed is. En bovendien zelfs noodzakelijk. Want God heeft in zijn wijsheid ons niet enkel maar op de wereld gesteld om te leven, maar heeft ons ook voedsel gegeven, namelijk planten en dieren, om te overleven. En God heeft er ons ook uitdrukkelijk op gewezen dat planten en dieren ons gegeven zijn om te overleven, om als voedsel tot ons te nemen. En opdat de mens niet zou vergeten, stel u voor, voedsel tot zich te nemen, of het niet zou moeten doen met weerzin, heeft God aan het eten en drinken een gevoel van welbehagen gekoppeld. En daarom is het geen zonde bij spijs en drank, als wij deze gebruiken, een gevoel van genot waar te nemen. Maar we moeten steeds het doel van God voor ogen houden. Men eet om te leven, om te kunnen werken en om sociale samenkomsten op te fleuren en te onderhouden. En houdt men dit doel niet voor ogen, dan is men een persoon, zoals de heilige Paulus zegt, van wie de buik de afgod is. En men begaat de zonde van onmatigheid en gulzigheid. Eigenlijk kan de neiging tot eten en drinken op 4 manieren zondig zijn. Ongeregeld. De heilige Thomas van Aquino somt ze in het Latijn op.
Preponere nimis ardenter studiose. Hij zegt, ten eerste is men onmatig of gulzig als men meer eet dan nodig is of nuttig is om te werken of om te leven. Nimis. Ten tweede is men onmatig als men ontijdig eet. Dat wil zeggen, zonder regelmaat, op elk ogenblik, te pas of te onpas. Preponere. Ten derde, als men wraakzuchtig te werk gaat. Net zoals honden springen op een stuk vlees. Ardente. En ten vierde, indien men enkel maar dure of exclusieve spijzen wil eten, of indien men zeer kieskeurig is over wat men op het bord wil zien liggen. Studiose. De heilige Paulus echter daarentegen brengt de christenen het volgende in het geheugen. Het rijk van God is niet in spijs en in drank gelegen, maar in de gerechtigheid en in de Heilige Geest. De heilige Chrysostomus wijst er zijn tijdgenoten bovendien op dat de onmatigheid iets typisch menselijk is. Dat eigenlijk de dieren nooit of te weinig eigenlijk nooit onmatig zijn. En hij vertelt daartoe volgende anekdote. Een stalknecht dronk vaak menig bier om na gedane arbeid zijn dorst te lessen. Meermaals was hij echter daardoor beschonken dronken. En de Heer wilde zijn knecht beteren. En daarom beval de Heer aan zijn stalknecht om een paard te laten drinken, een beetje verder in een drinkbak. En toen deze knecht het paard naar de stal terugbracht, gaf de Heer nog eens hetzelfde bevel: laat het paard drinken. De knecht keek verwonderd op, maar deed het toch. En het duurde niet lang, of paard en knecht waren reeds terug. En de Heer vroeg aan de knecht: heeft mijn paard opnieuw gedronken? De knecht antwoordde brommend: nee, want iedereen weet toch dat een paard enkel maar drinkt tot zijn dorst over is. De Heer antwoordde: wel nu dan, beste knecht, neem dan een voorbeeld aan mijn paard, en onthoud dat als u de juiste hoeveelheid drank overschrijdt, u al dus onverstandiger bent dan een verstandloos dier. En de heilige Johannes Chrysostomus ging bij zijn tijdgenoten in zijn preek nog verder. Hij vroeg aan hen: wilt u weten waarom de toestand van een bedronkene meer erger is dan de toestand van een bezetene? Wel, met een bezeten mens heeft iedereen medelijden. Maar een onmatig mens, die verafschuwen wij. Misschien niet openlijk, maar wij denken het op. Zie die dronkaard, zie die veelvraat. De bezetene beklagen wij. Over de anderen worden wij toornig. Waarom? Omdat de bezetene een slachtoffer is van de duivel. Terwijl de andere, de bedronkene, de onmatige, zichzelf lichtzinnig en door eigen schuld in Satans macht geeft. Welke is de zondigheid van de onmatigheid? Op zichzelf is zij een doodzonde ex genere suo. Dat betekent dat zij wel doodzonde is, maar in de meeste gevallen, of in vele gevallen, herleid wordt tot dagelijkse zonde. Waarom? Omdat onmatigheid een zonde is in de natuur, maar niet tegen de natuur. Eten en drinken is namelijk goed, mits men de maat kent en de maat houdt. Nochtans kan deze onmatigheid de doodzonde blijven. Bijvoorbeeld als men na eten en drinken zijn verstand verliest, een blackout krijgt, of indien men zijn gezondheid schadigt, of men zich in de onmogelijkheid brengt zware verplichtingen te vervullen. En die zware verplichtingen zijn hier op zondag in de mis te verschijnen, zijn schulden af te betalen en zijn eigen huisgezin
te kunnen onderhouden. Dat de onmatigheid een hoofdzonde is eigenlijk ook voor iedereen duidelijk. Iedereen kent de gevolgen van onmatigheid. Een heilige zegt, menig kwaad en vele ziekten komen uit het vraatland. Onmatigheid trekt de mens naar omlaag, naar de heerschappij van de zinnelijkheid. Verstand en wil gaan langzaam hun smaak tot het gebed verliezen. De mens verstomt. Hij verschilt niet meer van zijn innerlijke driften. Men komt vaak in de gelegenheid tot zonde, vooral voor de zonde van onkuisheid. En de gulzigheid, te weten, maakt de mens ook traag, ongeschikt en onwillig om enige arbeid te verrichten. Onze laatste vraag, mijn dierbaren, luidt: hoe zullen wij ons wapenen tegen de onmatigheid? Wel, eigenlijk ligt het in ons verstand. Als christenen moeten wij vooral aan onze verhevene waardigheid en aan onze roeping denken. Paus Leo de Grote zegt ons in de paasnacht of in de kerstnacht: O Christianen, aan Josje die niet aan hem toe aan. O Christen, denk toch aan uw waardigheid. Hoe vernederend is het, hoe onwaardig is het voor een christen die eigenlijk naar het hemelse moet streven, naar boven, en waartoe God ook alle genade schenkt. Hoezeer onwaardig is het voor een christen dat hij zozeer met zijn buik op de aarde plakt. Plakt aan het vergankelijke. Eigenlijk moeten wij, zoals de heilige Paulus, kunnen zeggen, zoals Christus: mijn spijs, mijn voedsel is het, de wil van mijn Vader in de hemel te volbrengen. Onze vreugde, mijn dierbaar, moet het zijn God te dienen en niet onze buik vol te stoppen. Wij moeten eigenlijk ook ten tweede, als leerlingen van onze Meester Jezus Christus, niet achterblijven in de verstervingen die onze heiland beoefende. 30 jaar lang was hij tevreden met wat op zijn bord kwam, met normale kost. En daarna, tijdens zijn openbaar leven, bracht hij nachten door in gebed en in vasten. En aan het kruishout plaagde hem de brandende dorst. En hij werd gelaafd met onsmakelijke gal en zuur azijn. Net als de heiligen, onze voorbeelden, die wij wekelijks hier in onze kerk zien staan, moet onze lijfspreuk zijn: ik kastijd mijn lichaam, opdat ik mijn ziel niet zou verliezen voor het eeuwige leven. Ja, mijn dierbaren, tenslotte, enkel maar door de matigheid, door de maat te kennen en te houden, kunnen wij onze wil sterk genoeg maken om alle andere bekoringen te verhinderen of te weerstaan. En vooral nu, in de vastentijd, vanaf morgen, maandag, de eerste maandag in de vastentijd, moeten we ons in de ontzegging en in de versterking oefenen, zodat we daardoor al onze ongeregelde neigingen kunnen afleggen en met Pasen werkelijk verrezen christen kunnen zijn, weg uit de doodzonde. Daartoe willen we onze lieve vrouw alle genade vragen en nog eens de huidige secreta bidden. We vragen u, o Heer, wij dragen u, o Heer, dit misoffer op bij het begin van de 40-daagse oefening en smeken u dat wij met het beperken van de lichamelijke voeding en door een vermeerderd gebed en aalmoezen onze zondige lusten mogen bestrijden en zo het eeuwige vaderland in de hemel mogen bereiken. Amen. In naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Credo, credo, non credo.
Espíritu Santo, ex nihilo virginum, et tuo Dominus vobiscum. Oremus.
Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Summa sancta. Gratias agamus, Domino Deum nostrum, Verilium et justum est, ecum et salutare, nos tibi sempre tuit me gratias agere, Domine Sancta Pater, omnipotens eterne Deus, qui corporalia junio vitia comprimis, mente me elevas, virtutem agiris et premia, per Christum Domino nostrum, perque majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, celi celebrante virtudes, agviata seraphim, socia exaltatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut ac midi iubias te precamus, supplici, confessione dicentes.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimita nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Conferior di omitanti, Io prego
os nossos pecados, nuestras pela causa fica eterna. Amém. Indulgência, absolução, remissão, pecador, estão, pecadores, onipotência, misericórdia, Dominus. Amém. Ecce agnus Dei, expiatoris peccata mundi. Dominus Spiritus Sanctus et Salvator libera quis sanctum per Maria. Dominus Spiritus Sanctus et Salvator libera quis sanctum per Maria. Dominus Spiritus Sanctus et Salvator libera quis sanctum per Maria.
tuum habitivi Dominus et supernis eos speravis, quid circum Davide veritas eius. Dominus vobiscum, et cum spiritu oremus, tuvis nos Domini sacramenti levatio sancta restore, et habitus state purgatos, in mysterii salutaris facie transire consortiums, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vita regnat unitatis Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, et cum spiritu ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Benedictionem Sancti Evangelii secundum Ioannem. Domine salva Ecclesia nostrum Philippum. Domine exaudi ratione mea. Dominus vobiscum. Oremus. Deus qui omnis potestas et dignitas formulatum, da famulu tu regi nostro Philippum, prosperum sua dignitatis effectum, et qua sempre testimiam tibi qui lucida placere contenta, per Christum Dominum nostrum. Divina auxilium mani et semper nobiscum. Degenen die nu nog het Assenkruis willen ontvangen, kunnen nu naar de communiebank komen.